was goed bezig. Was goed. Hoi, wie had ze? Wie had ze? Steen! Steen. Dus de les... Wie? Steen, hè? Steen, hè? De les, dat zingen we speciaal voor dich. Het is wel een beetje... Ja, Steen is gehoord. Het is wel een beetje... Oh, maar Steen, kom eens even bij ons, kom eens even hier, kom eens even hier. Dames en heren. Loop even hier langs, loop even hier zo. Ja, geet uit. Kan ik even de microfoon hebben voor Steen? Ja, kan we dat even regelen? Hoi Steen. Hey joh, mag ik vragen, ben ik van Munstergelen of niet? Ja, tuurlijk. Kevin! Kevin! Hallo, Steen, wat we gaan doen is een liedje, maar dat is wel een beetje een lastige tekst. Zullen we daar gaan? Ja, die ken ik niet, maar dat maakt niet uit. Ik geef als volgt, let op. Ik geef van... Steen, let op. Dames en heren, Spik, Steen en Span samen de 3 dagen vastelopen schoenkelen. Links, rechts, links, rechts, links. Geef ik die dag vast de burger, dat hoor ik voorlopig niks meer. Maar ik heb een klein meedoen. Wie had je dan weg? Dames en heren, let op Steen, want we gaan met z'n allen. Steen, op 3 gaan we springen. 3, 2, 1, 2, 3, Het is uitgebreid niet even. Wie met de ganse kerk. Wat een geluk dat ons dit is gegeven. Dan moet je zien. En de confetti de maken aan. Onze flits gaat doen. Ja goed. 1, 2, 3. Houd ons vriend aan vast. En klotsen. En klotsen en nog meer. Maar de leuk dat hij doen. Ging al weg met zijn kind. En het wordt ons allemaal van jongs afgeleerd. Ik niet wat verloven, de los was verloven. Verloven tegen wat je viert. Maar de 3 dagen vast en lopen. En dan loopt het wel weer 1, 2, 3. Wij op ons gehoord door de sloten, zo samen geliefde die. Ik moet er weer zeggen, het is niks loten. Nog zonder met Joan is zo chic. Dat je vulket dan iedereen. Want dat je vulket kost niet één. Wat is het? Het is 3 dagen. Het is 3 dagen vast en altijd. Dan wil ze door nog meer. En dan blijft hij hier ook. Die had je al weggetekend. En het wordt dus allemaal van jongs afgeleerd. Ik van verloven, de was verloven. Verloven met een muntje weer. Het is 3 dagen vast en zo. Als je loopt, zie ik wel weer. Op 3 gaan springen. Op 3 gaan springen. 3, 2, 1, 2, 3. Wat is jullie? Het is 3 dagen vast en lopen. Wat wil ze nog meer? En dan blijft hij hier hoedje. Die had je al weggetekend. En dan wordt ons allemaal van jongs afgeleerd. Ik zie wat er